Besonders was die größte Tänzchen en die gesloten zin in Gemeen. Ik ga ze niet opzetten en gezonken door de aanprinsenclub van de Miljoen van Gemeen. Dat onze voorzitter Roger dit scepter geeft, dan is het zoiets. En het moment is toegekomen. Hier staat Vurig, de stadsprins van de Wien, de prins van de Wiel, Mark de Tweede. Mogen, geweldig. Fantastisch. Ja, wat is de schoonste reactie? Wie voelt het? Weet ik niet. Ik kwam door de door en ik denk van ja, nu gas. Ja. En gewoon, ja, dat is het. Dat is het, geweldig. Die mensen hier zijn, de familie, vriend, iedereen die ervan gehoopt dat hij hier was, is hier. Dus het werd een geweldige avond. Mag ik tot slot nog vragen, wie was de spanning van tevoren? Ja, niet te dragen. Ja, in de zomer, een bijzonder hete zomer. Voorbereidingen, noem maar op. Het najaar, mijn naam zoemde rond. We moesten heel veel dingen organiseren. Net foto's maken, noem maar op. Maar de laatste week, het was geweldig. Vanaf kerst, we hebben alleen maar gelachen. We hebben het spel gespeeld, wie me dat zei. Ik ben normaal niet van die woord, maar het is echt geweldig. Het spel werd gespeeld en het spel is begonnen, alsjeblieft. Schone was de avond. Ja, wacht. Hey. Ja. Ja.